In baan 3 zijn we begonnen met de rubriek 5. De premiekeuring van 4 jaar en oudere veulenboekmerries voor opname staanboek eventueel ster. Voor de jury staat nu opgesteld nummer 60. Nola Liberty. Een Tjalle keer Jelte. Fokker-eigenaar Emmers van Doorneveld uit Beverwijk. Goedemorgen beste mensen, welkom op de keuring van Noord-Zuid-Holland. We zijn hier in baan 3 gestart met rubriek 5, de 4 jaar en oudere veulenboekmerries. Mijn naam is Jan Hellings en samen met mijn collega's Popke van der Meulen en Wieneke Blom staan we hier te keuren. We hebben paard nummer 60 in de baan. Een paard dat luxe opdruk heeft, goed in het rastype staat, mooi sprekend hoofd heeft. De hals heeft voldoende lengte en goede richting. De bouw is hij evenredig gebouwd, mocht in totaliteit iets meer langgelijnder zijn. Heeft wel een voldoende bovenlijn erin.
beenwerk is voldoende rechtgesteld. Kon qua hardheid iets harder in de sprongen, iets droger in de sprongen zijn. De stap heeft hij voldoende tact en ook mocht daarbij toch meer ruimte maken en iets meer kracht ontwikkelen, iets meer activiteit. Dat zien we ook in de draf. Hij is voldoende lichtvoetig en voldoende tact erin. We hadden graag iets meer ruimte erin gezien en iets meer dragend vermogen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. En nu onderweg naar de jury in baan 3, nummer 59, Marit van Nieuwkeveren en Maurits Keertijen, fokkereigenaar H. Nagel uit Weesp.
paard nummer 59 in de baan. Een paard dat goed in het terrastype staat. Lange verticale hals, ook voldoende springend hoofd. De hoofd-halsverbinding is voldoende licht. In de bouw heeft hij voldoende lengte. De rug kon er iets een fractie sterker zijn. Hij mocht in totaliteit ook iets hoogbeniger zijn. Kwaliteit van beenwerk is goed. Ook een reale hoeve erin. Ietsjes recht in het achterbeen. De stap heeft hij voldoende ruimte, maar we missen toch de souplesse en de kracht vanuit de achterhand. En dat zien we ook een beetje terug in de draf, een beetje hoger ritme. En daar hadden we graag iets meer dragend vermogen gezien en ook iets meer ruimte in de passen. Dit paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek. Nu onderweg naar de jury nummer 62. Stijntje BP. Een jonge vonger uit een Rindert. Fokkereigenaar JTH Dudink uit Hoogwoud.
Dat was de presentatie van nummer 62. Gaan we verder met nummer 61. Roxanne van de Westvries. Jongen Norbert Keerbijnse. Fokker-eigenaar Yvonne Kramer uit Winkel. En dit is het laatste paard wat gekeurd gaat worden in rubriek 5. Dan willen we graag de deelnemers aan rubriek 6a op richting baan 3. En dan alle deelnemers aan de paarden die worden opgenomen. Ik wil u verzoeken om van tevoren uw paard te laten meten. En dat kan daarachter bij die open kapschuur. Als u zich daar even meldt, daar zijn de chippers en de meters aanwezig. En dan is dat voor elkaar, zodat u papier kunt afgeven bij het keuren.
En dan krijgen we 2 merries terug hier in deze rubriek. In de volgende nummers 62, gevolgd door 61. En deelnemers aan de rubriek 6a komt u nu naar de vooropstelling. We zijn rubriek 5, 2 paarden terug voor promering. We beginnen met nummer 61. Paard dat goed in het rastype staat, verticale hals, goed gevormde hals. Sprekend hoofdje erop, lichte hoofd-halsverbinding. In de bouw is hij voldoende lange lijn. Het kon een bespiering iets rijker zijn. Met name de bovenlijn is hij iets arm bespierd. Beenwerk is rechtgesteld, ook voldoende hardheid erin. De stap, dat is toch een beetje een beperkte factor vandaag. Daar mist hij de ruimte. Hadden we graag ook iets meer ontspanning gezien. Maar ja, als je wat gespannen blijft, is die niet altijd tactvast. De draf daarentegen heeft hij goede ruimte, ook een krachtig achterbeen. Kon voor het mooie nog iets meer souplesse tonen en iets meer schakelend vermogen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Voor een hoge waardering moeten we toch meer kwaliteit in de stap zien. Dan gaan we naar nummer 62. Een paard dat goed in het rastype staat. Verticale hals, wel ietsje onderhals heeft ook. Mocht wat meer neklengte hebben. Wel een sprekend hoofd. In de bouw is hij sterk gebouwd. Goede, sterke bovenlijn erin. Ook lang gelijnd met een goede romprichting. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Mocht ook wat realer in de hoeven. Ietsje smal is in de hoeven. De stap heeft hij goede ruimte en tact. Mocht erbij nog iets meer kracht ontwikkelen. Maar de tact is wel goed. De draf is ook lichtvoetig met een goede ruimte, met een buiging in het achterbeen, mooi opwaarts. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een ster met een 2e premie. Eigenaar gefeliciteerd.
Gaan we in baan 3 verder met de rubriek 6a, de nummers 63 tot en met 70. En afwezig in deze rubriek blijven de nummers 64 en 69. En dan zitten we met smart te wachten op nummer 70, Venna van Nesmersiel. Kom nu naar de baan alsjeblieft. Ja, nummer 70 is nog niet aanwezig. Die schuiven we door naar de volgende rubriek.
En in baan 3 staat nu de eerste driejarige merrie. Een veulenboekmerrie voor opname, stamboek en eventueel sterverklaring. De nummer 63. Vera RS. Een Tiemen keer Omer. Fokreigenaar Erbos Bolzwart. En dan kan ik u melden een eerste premie bij de Merrie voor Lunch. En dat is voor nummer 24, Donna van Stal de Zeevangshoeve. Een Hilbrand keer Omer. Fokker S. de Boer, Waarder L. de Boer, Middelie.
Nu onderweg naar de jury nummer 65, Trace H. Johannes Keerjesse, Fokker H. Hoekstra Santema uit Meppel, eigenaar J. Kistenmaker de Goede uit Wardler. Dat was de presentatie van nummer 65. Gaan we door met nummer 66, denk ik. Ja, nummer 66. Vijf van de Meijkaarden, Fouke, Keremeinte, Fokkereigenaar Willem Lokhorst, Edeveen.
Nano. Onderweg naar de jury nummer 67, Fayen van Stal de Berkmeer. Een Friso kerenwielster, fokkereigenaar Stal Berkmeer op Dam.
Ja, we hadden gekeken naar nummer 67. Nu onderweg naar de jury nummer 68. Vendetta van Doeven. Een Uldrik Kebeert. Fokker Herman Matthijssen uit Hoeven. Eigenaar SNE Hermes Pestman Middenmeer.
En dan hebben we weer een eerste premieveulen bij de Merrieveulens. Nummer 27, Floor van de Zomerdijk, Martine Skeer-Johannes, fokkereigenaar H.M. Smit uit Wochnum. En dan gaan we in deze rubriek nog kijken naar nummer 77, oorspronkelijk in rubriek 6b. Fijke van de Meijkade, Fouke Keerdeutschen, Fokker W. Lokhorst Ederveen, eigenaar Stoeterij Galper, Bergel en Roderijs. En dan wil ik graag dat de deelnemers aan rubriek 6b zich klaar gaan maken en richting de vooropstelling komen. En dan is er bij de Merrieveulens nog een eerste premie uitgereikt. En wel aan nummer 29, Dieke K. Een Niek Keer Epke, fokkereigenaar LTJ Koppers uit Spierdijk.
En dan krijgen we het terug in de baan, de rubriek 6a, in de volgorde, voorlopige volgorde, nummer 65, 77, 63, 67, 68, 66. Dat is dus 65, 77, 63, 67, 68, 66. Oké, onze eerste groep driejarige vullenboekmerries. We beginnen met nummer 66. Paard dat goed in het rastype staat, een lange hals, ook goed gevormde hals, ietsjes zwaar, ietsjes onderhals. Voldoende sprekend hoofd. En de bouw is hij ook goede schouderpartij, voldoende sterke rug. Kruis is voldoende lengte, ietsjes rond. Beenwerk heeft ook goede hardheid. Ook voldoende hoef erin, ook rechtgesteld in de voorbenen. Ja, de stap is hij toch een beetje wisselend. Hij mist vaak de tak. Daarbij is het voorbeen vaak te sneller weg. De draf heeft hij wel ruimte en kracht. Mocht hij iets meer ruggebruik tonen en iets nog sterker zijn in de draging. Dit paard wordt vandaag opgenomen in stamboek met derde premie. Van hoge waardering willen we toch meer kwaliteit zien in de stap. Dan nummer 68. Paard dat voldoende rastype heeft. De hals hadden we graag iets meer verticaal gezien. Is iets horizontaal gesteld. Sprekend hoofd erop. En de bouw is hier ook verder correct gebouwd. Goede romprichting. Schouder is ietsje stijl geplaatst. Bovenlijn is voldoende sterk. Beenwerk heeft ook goede hardheid. Ook rechtgesteld. Hij mocht iets meer lengte hebben in de koten. De stap heeft hij voldoende ruimte, ook voldoende takt, maar hadden we graag iets meer activiteit gezien in het achterbeen. Dan moet hij iets krachtiger en kordater ondertreden. En de draf is hij voldoende lichtvoetig, maar blijft hij toch, moet hij het achterbeen meer onderplaatsen, meer tot draging te komen. En nog iets meer te reizen naar voorhand.
Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met derde premie. Dan nummer 67, paard dat goed in het rastype staat, goed gevormde hals, wel iets te zwaar aan de hals, lichte hoofd-halsverbinding, voldoende sprekend hoofd. En de bouw is hij lang gelijnd, met een goede royale schouderpartij, ook een goede bovenlijn, met veel lengte in het kruis. Beenwerk heeft ook goede hardheid, wel wat sabelbenig gesteld in het achterbeen. De rechtgesteldheid in de voorbeen is goed, heeft ook lengte in de koten. De stap heeft hij voldoende ruimte en tact, mocht daarbij iets meer souplesse en lossigheid tonen in het lichaam. En een draf blijft hij een beetje op een voorhand. Hadden we toch graag iets meer ruimte en kracht gezien en ook wat meer zweefmoment. Dit paard heeft dan ook een test gelopen, AFBFP. Die cijfers hebben meegenomen. Dan heeft hij in de test voor draf een 8,5 gekregen. Dus gezien zijn positieve test wordt dit paard vandaag ook ster verklaard met een tweede premie. Dan paard nummer 63, dat is een paard met een jeugdige opdruk, ook goed rastype, mooi gevormde hals, veel lengte in de hals, een sprekend hoofd. Een bouw is ook lang gelijnd en hoogbenig, mooi evenredig gebouwd. Beenwerk heeft goede kwaliteit, is wel heel fijn in het beenwerk, mocht ook iets meer hoef hebben. Paard had vandaag ook een beetje last van de spanning, maar als hij de goede ontspanning vindt, dan krijgt hij wel een goede ruimte en tact in een draf. En ook in de stap, gezien zijn goede rastype bouw en voldoende beweging, wordt het paard vandaag ook ster verklaard met een tweede premie. Paard nummer 77 is een paard dat heel rijk in het rastype staat. Mooi gevormde hals, ook lichte hoofd-halsverbinding, mooi sprekend hoofd, veel behang erop. En de bouw is correct gebouwd, royale schouderpartij, een voldoende sterke bovenlijn. Ook een kruis met een goede ligging. Beenwerk heeft veel hardheid, ook voldoende hoeven. Kon wel wat karakter in de voorbeenstanden. De stap heeft hij goede ruimte, goede tact, ook voldoende lossigheid. Een draf is sterk achterbeen. Is hij lichtvoetig, kon er wat mooier, nog iets mooier inklimmen en het voorbeen nog iets verder wegzetten. Ook dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek, ster met een tweede premie. Dan hebben we paard nummer 65. Een paard met een heel moderne uitstraling. Heel lang gelijnd, ook mooi evenredig gebouwd. Sterk in de beleiding, ook een rastype, rijk in de voorhand, heel veel statuur, beenwerk met heel veel kwaliteit, ook rechtgesteld, fractiesabelbenig. Paard dat voldoende ruim stapt, met een goede tact erin, een draf heel lichtvoetig is, heel veel ruimte maakt, heel veel draging toont en mooi opwaarts loopt. Dit paard wordt opgenomen in het stamboek, ster met een eerste premie. Eigenaar gefeliciteerd. Ja, dat was een hele mooie rubriek. Met een leuk resultaat. 2 maal een derde premie, 3 maal een tweede premie met ster. En 1 maal een eerste premie, ster, voor nummer 65. Trace H. Johannes K. Jesse. Fokker H. Hoekstra Santema Meppel.
Eigenaar J. Kistemaker de Goede uit Warder. Gaan wij door in baan 3 met de rubriek 6b. Ja, een grote groep paarden in de rubriek 6b. En daarbij kan ik melden dat afwezig blijven nummer 75 en nummer 79. En als bijschrijver hebben we nummer 89, Tooske en Romert Kerwikke. I.J. Nijboer, de eigenaar. En nummer 91, ook een bijschrijver, Ulrike van Kardahuis. Tiemenke Wiemer, eigenaar J.K. Steensma.
Je had hem wel. Staat nu opgesteld voor de jury nummer 70. Venna vom Nesmerziel. Een Vonger keer Epke. Fokkereigenaar H. Arenholz Nesmerziel. En dan hebben we ook een eerste premie bij de Hengstveulens. Nummer 11. Franciscus van het Zilkwit. Marcus Keerjisse. Fokkereigenaar A. Smit Medemblik.
En er staat nu voor de jury opgesteld in baan 3 nummer 71. Tapke S. Rommert keer Onne. Fokker-eigenaar Keestar Rijnsburg. En dan heb ik nog een eerste premie voor u van de Hengstvolers. Dat is voor nummer 12. Vin Buitenzorg. Hildwin keer Alwin. Fokker-eigenaar H. Timmer, Oude Kerk aan Amstel. De tweede groep 3-jarigen, een paard nummer 71 in de baan. Een lang gelijnde merrie, grootramig. Voldoende rastype, een lange hals. Mocht net iets meer edele opdruk hebben, maar wel voldoende sprekend hoofd. Beenwerk heeft een goede hardheid.
Hij is wel wat iets ongelijk in de voorhoeven. Ook iets week gekoot daarin, in de voorbenen. De stap heeft hij goede ruimte en voldoende tact en eraf. Ook wel maakt hij wel wat ruimte, maar blijft hij op een voorhand, mist hij het dragend vermogen. En hadden we graag ook iets meer krachtig achterbeen gezien. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Staat nu opgesteld voor de jury nummer 72. Forstin van Lapinenburg. Een Tiede Keer Andries. Fokker-eigenaar JJH Boot en JPW Boot uit Hillegom. En in deze rubriek zal ook afwezig blijven nummer 74. En opnieuw een eerste premie bij de Merryvullens. Voor nummer 31, Eefke M. van de Beemster Klei. Een Murk Kemeinte. Fokker-eigenaar MC Francis Bakker, Noord-Beemster. En dit is een kansje voor u, want deze is te koop.
En gaat nu opgesteld worden voor de jury nummer 73, Tersa van der Zomerdijk. Een Vonger Kebikkel. Fokkereigenaar H.M. Smit uit Wochnum. En nog een eerste premie bij de Merrie voor lunch. Nummer 38, Dame U de Grachten. Hilbrand keer Ouwert. Fokkereigenaar MHA Schothuis uit Soest.
Afwezig blijven nummer 74 en 75. Gaan we door met nummer 76. Nummer 76, Vanity Frieswijk. Een boetkeer Battelen. Fokker van wijk A. Landerveen, eigenaar AA Hakkesteegboot uit Brandwijk.
paard nummer 76. Paard dat iets rijker in het rastype mocht zijn. Hij heeft wel een horizontale hals, hij heeft wel een goede lengte. Mocht toch meer statuur hebben, meer oprichting in die voorhand. En de bouw is hier verder wel correct gebouwd. Goede romprichting, voldoende lang gelijnd. De beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Hij is wel heel fijn in beenwerk. Mocht ook wat meer royalere hoeven hebben. De stap heeft hij goede ruimte en tact. Mocht daarbij iets meer kracht ontwikkelen. En een draf, ja, mist je op het moment de kracht en de souplesse. Hij houdt zijn rug helemaal vast. De paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. En er staat nu voor de jury nummer 78, Tiara van de Groene Steeg, een Tiedeke Wikke, Fokker B.M. Bulthuis en B.P. van Tevelen uit Wamel, eigenaar Stoeterij Galopper, Berkel en Roderijs. En dan hebt u voor mij nog een eerste premie te goed bij de Hengstvullers. Dat is voor nummer 10, Vardouw van Marine Staten, Johannes Kitjebbe, fokkereigenaar Marines MD's Sint Maarten. En dan ook nog voor de nummer 16, de Hengstvulen, Freerk en Boet Keerheidse, fokkereigenaar J. Louter aan Dijk.
Gaan we nu kijken naar nummer 89, een bijschrijver, Tooske, een Rommert Kiwikke, fokkereigenaar I.J. Nijboer. En in baan 2 zijn bijna alle hengstveulens gekeurd. Ik denk dat ze allemaal al klaar zijn. En daar gaan we dus zometeen verder met rubriek 3, de Entermerries. Nummers 49 tot en met 51.
Staat nu opgesteld voor de jury nummer 91, Ulrike van Kardahuis en Timen Kewimer, fokkereigenaar J.K. Steensma. En in baan 2 zijn we inderdaad klaar met de hengstvogelens. De baan is omgebouwd tot een vierkante baan. En daar gaan we verder met de Intermarries, rubriek 3. De nummers 49 tot en met 51.
En dan komt de tweede groep 3-jarigen terug in de volgorde 73, 78, 91, 92, 89 en 70. En de intermerries graag naar baan 2. Intermerries, baan 2. Intermerries, baan 2. En de volgorde hier is 73, 78, 91, 72, 89, 70. Nummer 78, eentje omhoog. Rubriek 6b, de 3-jarige vullenboekmerries voor opname. We beginnen met nummer 70. Paard dat vloeiende rastype heeft, mooi sprekend hoofdje erop heeft, ook veel behang, lengte in de hals. De hals hadden we graag iets meer verticaal geplaatst gezien. En de bouw is hier evenredig gebouwd, voldoende sterk in de bovenlijn. Beenwerk heeft ook een goede royale hoef, ook voldoende rechtgesteld. Qua hardheid kon iets beter zijn. De stap is voldoende ruim en actief. Ook voldoende tact en draf, ook voldoende ruimte, maar hadden we toch graag iets meer dragend gezien. Het blijft een beetje duwend in het achterbeen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Een paard nummer 89. Paard dat goed in het rastype staat, springend hoofdje heeft, ook goed gevormde hals. Ietsjes zware hoofd-halsverbinding. En de bouw is hier lang gelijnd. Voldoende sterk in de bovenlijn. Ietsjes kort in de rug. Beenwerk heeft ook goede kwaliteit. Ietsjes rechtgesteld achterbeen.
De voorhoeven zijn ook fractieongelijk. Rechtse hoef is iets platter. De stap heeft die voldoende ruimte. Dan mocht je daarbij iets meer souplesse tonen. En een draf heeft hij ook goede ruimte en voldoende kracht. Maar hij moet iets meer in verbinding lopen, iets meer over de rug, dat hij ook iets meer in de balans komt. Dit paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan hebben we paard nummer 72. Een paard dat heel goed rastype staat. Mooi gevormde hals, ook veel lengte erin. Een luxe opdruk. De bouw ook lang gelijnd, dus sterk in de beleiding. Ook een goede bovenlijnen. Beenwerk heeft veel hardheid. Ook rechtgesteld in de benen. De stap is die vlot, heeft die goede ruimte en een goede tak erin. De draf, ja, dat was vandaag een beetje zijn minpunt. Waarschijnlijk ook een beetje te maken met zijn niet helemaal fit is. Hij hoestte veel. Hij had wel een goede ruimte, maar hij bleef een beetje op een voorhand lopen. En hij miste daardoor een beetje de souplesse en de gedragenheid. Dit paard, totaliteit, wordt hij vandaag opgenomen in het stamboek. Ster met een tweede premie. Paard nummer 91. Paard dat ook vloeiende rastype heeft. Lange hals, een fractie horizontaal, een sprekend hoofd. In de bouw ook voldoende lang gelijndes en sterk gebouwd, dus een fractie neerwaarts. Beenwerk heeft ook goede kwaliteit, voldoende hoef erin. Kon iets correcter in de voorbeenstand. De stap heeft hij voldoende ruimte en tact. En een draf, daar waardeert het paard zich op. Is hij heel lichtvoetig, sterk van achteruit, mooi opwaarts, kan makkelijk schakelen erin. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Ster met een tweede premie. Paard nummer 73. Paard dat ook goed in het rastype staat. Mooi gevormde hals, fractie horizontaal. Hoofd is voldoende sprekend. In de bouw is hij lang gelijnd. Hij kon ietsje sterker zijn in de bovenlijn, in de ruglijn. Hij is wel hoogbenig. Beenwerk heeft ook goede kwaliteit. Hij is wel ietsjes gehoekt in het achterbeen. Ook voldoende hoofd erin. Met de stap is hij actief, met voldoende tak erin. In de draf is hij ook ruim, lichtvoetig, kan hem makkelijk schakelen. Dit paard wordt vandaag ook opgenomen in de stamboek Ster met een tweede premie. Dan op kop geplaatst nummer 78. En even in de groep laten terugkomen op de tweede plaat, dat hij in de stap zo'n goede ontspanning vindt. En dat deed hij ook. Paard met een luxe uitstraling, mooie royale voorhand, veel statuur erin. En de bouw ook correct gebouwd, dus een goede bovenlijn in. Beenwerk heeft goede kwaliteit, ook royale hoeven erin. Ietsjes recht in het achterbeen. Een paard dat heel makkelijk stapt, ruim, mooi taktmatig, mooi losgelaten in het lichaam. En draf heeft hij ook goede houding, sterk van achteruit en ook goede opwaartse bewegingen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een eerste premie. Eigenaar gefeliciteerd.
Opgesteld voor de jury uit de rubriek 8, de nummer 82. Gils van Stal de Berkmeer. Een Naneker Ilke, fokkereigenaar Stal Berkmeer op Dam. Ja, goedemiddag. De uitslag van de rubriek enters. We hebben 1 enter gekeurd, dus ook 1 enter terug in de ring. Dat is nummer 51. Nummer 51 is een nog jeugdig Twenter, voldoende lang gelijnd, die in de bouw iets opwaartser mag zijn, ook iets meer lengte in het voorbeen mag tonen. Vullen met een correcte bovenlijn, ook een voldoende lang kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit, maar zou correcter gesteld mogen zijn, met name in het linkervoorbeen. In de stap is voldoende ruim, ook dakmatig. Dit enter laat een hele goede draf zien, een opwaartse draf. Heel lichtvoetig met veel ruimte en schakelend vermogen. Krijgt vandaag een tweede premie, met name ook om de correctheid van het beenwerk. En dit was ook meteen de laatste enter in deze rubriek. Graag naar de vooropstelling, de Twenters. Ja, de deelnemers aan rubriek 4, de Twente Merries. De nummers 52 tot en met 57, graag naar baan 2.
En nu staat opgesteld voor de jury nummer 83, Romy uit de Grachten, Mathies Keer Dries, fokkereigenaar MHA Schothorst uit Soest. Ja, zo'n draaf zou ik een applaus voor geven. Als u vindt, nou, hij doet het super. U mag de jury best beïnvloeden door uw favorieten een goed applaus mee te geven. Gaan we nu kijken naar nummer 84. Surprise. Ulberan Kebeert. Fokker Breeding Farm Snavelhof Zuidwolde. Eigenaar MHA Schothorst uit Soest.
En dan komt de rubriek 8 weer terug in de volgorde 83, 82, 84. ...83, 82, 84. En dan graag de deelnemers voor rubriek 9 naar de vooropstelling bij baan 3. Rubriek 8. We hebben paard nummer 84 in de baan. Een langgelijnde merrie, ook evenredig gebouwd, goede bovenlijn erin. Drastype, goed een drastype, lange hals erop. Mocht erbij voor het mooie nog iets meer verticaal en iets meer kap hebben. Het hoofd is voldoende sprekend. Beenwerk heeft een goede hardheid. Voldoende krekt in de voorbenen. De stap is die heel ruim. Kon daarbij nog iets meer krachtiger en kordater aantreden van achteruit. En de draf ook goede ruimte erin, opwaarts. Mocht daarbij nog iets meer balans tonen. Ja, vandaag geen uitnodiging voor centrale keuring. Want het moet toch in de beweging net iets overtuigender, iets meer vermogen, iets meer in balans komen. Dan nummer 82. Paard dat goed in het rastype staat. Verticale hals, goed gevormde hals, fractie zwaar. Ook een sprekend hoofd, lichte hoofd-halsverbinding. En de bouw lang gelijnd. Royale schouderpartij, ook een lang kruis met een goede ligging. Voor het mooie mocht de benen iets langer, hoogbeniger zijn. Beenwerk heeft wel een goede hardheid, ook royale hoeven erin. De stap is die heel ruim, heel makkelijk door het lichaam, tredend veel souplesse erin. Een draf ook ruim en opwaarts. Misschien een ietsjes hoger ritme, maar totaliteit voldoende voor een eerste premie vandaag. Dan op kop geplaatst nummer 83. Een paard met heel veel uitstraling. Een luxe opdruk, royale voorhand erin, lange hals, ook een sprekend hoofd, ook in de bouw, hoogbenig en correct gebouwd. Beenwerk heeft een goede kwaliteit, fractie stabelbenig in de achterbeen. De stap is ook heel actief en vlot, een goede tred erin. En de draf is hij heel lichtvoetig. Veel balans erin, sterk vanuit het achterbeen, ook makkelijk schakelend. Ook vandaag een eerste premie. Eigenaar gefeliciteerd.
Drie merries gekeurd in deze rubriek. 84 geen uitnodiging centrale keuring. 82 en 83 een eerste premie en een uitnodiging voor de centrale keuring. Eigenaardig gefeliciteerd. En dan gaan we in baan 3 verder met de premiekeuring van 7 jaar en oudere sterrenmerries, rubriek 9, de nummers 85 en 86.
En in baan 3 kijken we naar nummer 85. Weeltje van de Annehoeve. Een tonjeskeronne. Fokker J.M. de Wit uit Heemskerk. Eigenaar KD de Vrij uit Heemskerk. Kijken we nu naar nummer 86. Doortje van Watwaai. Tjalle Keersapen. Fokker-eigenaar F. Smit uit Wochnum.
En dan krijgen we ook de deelnemers van rubriek 9 terug in de volgorde 85-86. Nummer 87 bleef afwezig. Rubriek 9, baan 3. 2 deelnemers. We beginnen met nummer 86. Paard met een luxe uitstraling. Een mooi sprekend hoofdje erop. Een hals die goed geplaatst is. Mocht hij iets meer lengte hebben. De bouw is hij correct gebouwd. In totaliteit mocht hij iets langer gelijnd zijn. Beenwerk heeft goede kwaliteit. Ook voldoende rechtgesteld. De stap is hij wel actief, maar we missen toch de ruimte. Kon daar iets meer souplesse tonen en meer ruimte tonen. De draf is hier lichtvoetig. Die goede actie in de gewrichten, voldoende ruimte. Vandaag geen uitnodiging voor CK, daar is de stap toch onvoldoende voor. Dan volgende paard nummer 85. Is een grootramige, langgelijnde merrie. Goede bovenbouw, de bovenlijn erin. En ook rastypes, royale voorhand. Verticaal geplaatste hals met veel lengte. Sprekend hoofd erop. Beenwerk heeft goede kwaliteit, ook voldoende rechtgesteld. Het paard staat heel makkelijk stap, ruim en taktmatig door het lichaam. In de draf heeft hij ook voldoende ruimte en kracht. Komt er ietsje zwaarmoedig, mocht iets lichtvoetiger zijn. Maar totaliteit vinden we vandaag toch een eerste premie. Eigenaar, gefeliciteerd. Vereniging. Die hebben het sportpredicaat in de afgelopen jaar verdiend door Z1 met meerdere winstpunten, met minimaal 5 winstpunten te worden. En wij willen ze graag even in het zonnetje zetten. Daarna gaan we verder met de prijs voor het beste veulen uit een veulenboek of stamboekmerrie. Uit de catalogus komen de volgende nummers daarvoor in aanmerking. Nummer 5, 6, 7, 11, 12, 15, 17, 18, 19, 21, 22, 30, 38 en 45. En degene die daarvan een eerste premie heeft behaald, die mogen straks in de ring verschijnen voor de prijs voor het beste veulen uit de veulenboek of stamboekmerrie. Aansluitend gaan we verder met het beste hengstveulen. Daarna het jeugdkampioenschap, het beste merrieveulen en de beste enter Twente. En daarna de kampioenschappen van de 3-jarige, de Fokkerij-stimuleringsprijs, het kampioenschap 4 jaar en oudere merries en het algemeen fokdagkampioenschap. Dus we hebben nog een leuk programma voor u in petto. We gaan zo als eerste beginnen met Mariska Winterink op Iemke van Azinga.
een Stamboekster Sport AA Merrie, een Heike 482 keer Deutschen 420. Mariska, je mag de baan inkomen. Welkom Mariska. Laat maar even zien hoe mooi je paard kan lopen. Imke van Asinga. En ze is Z1 met 6 winstpunten. Vorig jaar behaalde Imke het sportpredicaat in de dressuur. En voor aankomend jaar gaan zij samen kijken of ze hun debuut in het dressuur mannen kunnen maken. Imke is dus van alle markten thuis. Imke is dit jaar gedekt door Mans 543 en in april 2026 verwachten zij een veulen. Oortjes erop, netjes voorgesteld. En mag je zo voor het publiek opstellen. Kleine bos. Mariska krijgt een halster gesponsord door Van der Kroon. Een bos bloemen van Vergeet Me Niet uit Bergen. Een bordje met de naam van het paard. En natuurlijk een lint. Even een handje voor al die spullen. Kijk, de opvolger is er ook al bij. Een applausje voor deze prachtige Imke van Asinga met Mariska Winterink. Dan mag je nog even een ererondje rijden, Mariska. En dan mag je eventjes buiten de baan wachten. En dan mag je straks nog even terugkomen voor de ereronde. Nog even een applausje. En dan mag je dus zo even stappen buiten de baan en kom je zo nog een keer terug. Goed, dan gaan we verder met Hugo van de Hienewente. En zijn Amazone is Rachel Haalstra. Hugo twijfelde even of hij wel wilde. Spannend. Hugo is een 7-jarige hengst, gefokt door Sjoerd van der Meulen uit Siegerswoude. Hij is een afstammeling van Alwin uit een Duitse moeder. Zoals jullie zien heeft Hugo veel ongeoorloofd wit, maar hij presteert er niet minder om. Zijn fokker wist niet wat hij met een hengst met witte sokken aan de achterbenen moest. Maar Rachel vond hem wel speciaal en als 3 dagen oud veulen piaffeerde hij naast zijn moeder. Uiteindelijk is hij via een ruil met een zwart merrieveulen terechtgekomen bij Rachel op stal. Sjoerd fokt met de merrie
en Rachel rijdt de hengst. Hij is vanwege zijn wit niet opgenomen in het hoofdboek bij het KFPS, maar is wel goedgekeurd dekhengst bij het Barok Pinto stamboek. Hij kan wat ritselig zijn in het rijden en je moet blijven opletten. Hij is superlenig, wat niet altijd makkelijk stuurt en ook niet altijd makkelijk uit te zitten is. Maar over het algemeen laat hij zich goed bewerken. Hugo is momenteel bezig de vliegende wissels aan te leren. Om straks verder te kunnen starten in de Z2. Mooi dat hij hier vandaag een bordje mag ophalen. Aangezien dat ook leuk is voor de moeder met een sportnakomeling erbij. Super stoer paard. Dan mag je zo opstellen voor het publiek, Rachel. Ik denk dat we ook even een handje moeten voor bloemen en halster en lint. En ook voor Rachel en Hugo een bordje met zijn naam erop. Een oranje lint, bloemen van Vergeet Me Niet uit Bergen en een halster van Van der Kroon. Goed, en dan mag Mariska erbij komen. En dan doen we onder een muziekje even een ereronde met een zacht applausje. En geniet nog even van deze prachtige sportpaarden waar onze vereniging trots op kan zijn. Weet je welke dat zijn? Die worden ingehaald. Super, dank jullie wel dat jullie hier wilden zijn en geniet van je knappe sportpaard.
Ja, dat was genieten van 2 mooie sportpaarden. Als fokvereniging kun je blij zijn dat je zulke leden hebt met zulke mooie paarden. Ja, jammer van die 2 witte achterbeentjes, maar anders dan was het toch een hele mooie luxe hengst. Maar daarom hebben ze bij de Barok Pinto's deze ook alsnog gekozen. Wij gaan verder met de kampioenschappen en we gaan beginnen met de rubriek hengstveulens. Het beste veulen. Welke is dat? 11 en 12 en 38. 11, 12, 38. Die moeten alle 3 komen. Ja. Wij gaan eerst verder met de veulens, de beste veulens uit een stamboek, Mary. En dat hebben we de keus uit de nummers 11, 12 en 38. Deze willen we graag naar de baan hebben. Dus nummer 11, 12 en 38. Hebben we deze. 10, 13, 16 hengstveulens. Wil je het ook opschrijven? Ja, dat is hier. Oh, die heeft ook een eerste. Hé, hoe doen we dat met deze? Zo. Die 2 hebben ook een eerste. Die moeten daar ik bij. Oh, dan komen die alle 5. Ja, die komen alle 5. Ja. Maar ik heb nummer 12 daar niet bij staan. Ja, die heeft ook een eerste. Daarom staat hij niet op mijn prijslijst, want jullie hebben hem als het goed is mee. Daar zit een lente in dan, denk ik. Nummer 12 ook. Hé, we hebben nu Ik heb eerst wel het grote bord. Ja, die laten we gewoon staan. en dan hebben we deze 4. Ik heb wel het grote bord van jullie. Ja, maar dat is voor de vakdag. Hier is een lint voor. Maar dat zit nou, als een duur toch hebben. Moeten ze Maar 12 is geen. Dus deze hebben de eerste premie. Maar, kan die Oh, dan? dat is geen lid. Maar dan hoeft hij nu ook niet. Jawel, dat maakt niet uit. Hij mag wel meedoen voor deze prijs. Oh ja. Die is van Stamboek. Ja, dus dan komen de 4. En dan krijgen we 4. En de middenveulen weet ik niet. Dus die komt de prijs voor eerst, hè? Wij gaan eerst even beginnen met de hengstveulens uit een stamboek, Mary. En dat zijn de nummers 11, 12 en 38. Kom deze kant op. 11, 12 en 38. Ja, dit is voor de hengstveulens. Volgens mij is die van de uit de stam of Merrie is 1. Bij elkaar. Ja, dat dacht ik ook. Dit is een merrie, toch? 38 is een merrie, toch? Dat moet nu wel weten, want anders gaan we de mist in met cadeaus. Ja, 38 is mee. Ja. 11, 12 en 38.
We zijn nu hier. Nee, niet. Dit is voor, hoe heet het? Nee, ze hebben het omgekeerd, maar ik weet het nu ook niet meer. Maar we zouden eigenlijk hier zijn. We zouden eigenlijk hier zijn nu. Maar dat gaat nu niet door. Nee, we gaan eerst die... En dat is een prijs van het KVS. Deze, ja. Toch? Ja, mensen, het duurt even, maar alles wat goed is, komt langzaam. Dus Tom, kom maar deze kant op. Gewoon een stap door de baan. Op kop loopt hier nummer 11. Franciscus van het Slikwit. Marcus Keijisse. Fokkereigenaar A. Smit Medemblik. Als tweede loopt daar nummer 12. Finn Buitenzorg. Hildwin keer Alwin. Fokkereigenaar H. Timmer. Oude Kerk aan de Amstel. En als derde zien we hier lopen Dame Udegrachten, Hilbrand keer Ouwert, fokkereigenaar Schothorst uit Soest. Ja, gaan we de baan verlaten en dan komen we één voor één in draf terug. Ja, en dames en heren, u snapt allemaal wel dat wij zo'n fokdag niet kunnen organiseren zonder alle sponsoren die hebben meegewerkt om dit financieel ook mogelijk te maken. Kijkt u eens goed in de catalogus en is er een van die sponsoren die zegt van daar kan ik wat mee. Neem contact met hen op en daarmee ondersteunen we ook hun weer. Nummer 11, Franciscus van Slikwit. Marcus Keijisse, fokkereigenaar Smit uit Medemblik. Dankjewel. Nummer 12.
Nummer 12, toch? Vind buitenzorg. Hulpwin keer Alwin. Fokkereigenaar Hartimmer, Oude Kerk aan Amstel. En dan hebben we nog één te gaan, nummer 38. Dame Udegrachten. Hulbrand keer Ouwert. Fokkereigenaar Emma Schothorst uit Soest. Dankjewel. En dan mogen ze nu alle drie weer terug. Rustig in stap. En hebben ze. Ja, en dan gaan we daar nog één rondje van genieten. En intussen zal de jury uitmaken welk veulen het beste is uit een stamboekmerrie. Ja, een prijs gaan we uitreiken voor het beste veulen uit een stamboek of veulenboekmerrie. Daarvoor hebben we 3 gegadigden in de baan die alle vanmorgen een eerste premie hebben gekregen. En dat bewijst maar weer dat u best kunt fokken met een stamboek of een veulenboekmerrie. Want de nakomeling kan daar heel mooi van uitpakken, zoals u kunt zien. 3 hele goede veulens die zich mooi gepresenteerd hebben vanmorgen en gelukkig vanmiddag alweer. Maar voor ons is de beste veulen uit een veulenboek of stamboekmerrie geworden catalogus nummer 38. Eigenaren Fokkers, proficiat. Ja, de nummers 11 en 12, ook hele mooie veulens, super bewegend. Maar ja, er kan er maar één de winnaar zijn. En dat is geworden naar die veulen nummer 38. Moeten we het alleen redden? Ja, nummer 38, Dame Udegrachten. Hilbrand 525 keer Ouwert 514. Fokkereigenaar, de heer Schothorst uit Soest. Van harte gefeliciteerd. Ja, Jasper 6 in beweging. Laten we nog één keer genieten van dit prachtige veulen.
Oh, wacht nog maar even, want we hebben nog één heel belangrijk ding vergeten. We moeten natuurlijk met z'n allen nog even op een foto. Ja, ik niet, maar... Wel, erbij. Nee, ik niet. Gezellig man. Ja, zo gaat het lukken. Foto's gemaakt. Dan gaan we nu echt aan de ereronde beginnen. Jasper de Toar. Dankjewel. Ja, die jongens willen allemaal nog wel een rondje, maar dat doen we even niet. Maar die moet straks nog een keer. Gaan we verder met het beste hengstvuilen van deze fokdag. En dat zijn er een viertal. Nummer 10, 11, 13 en 16.
Ja, en we wachten echt nog op 1 hengstvolen. Zou jammer zijn als je dit mist. Want een hengstvolen kan zich alleen nu nog één keer presenteren om kampioen te worden van deze fokdag. Wat hebben we hier? Nummer 13. Nummer 11 en nummer 16. Ja, hoe jammer ik het ook zou vinden, maar we kunnen niet de hele middag hier blijven wachten. Dus ik wil toch verzoeken om enige haast te maken om hier naar de baan te komen. Nummer 11 en nummer 16. Komt u alstublieft deze kant op. Ja, ik denk dat we toch even een tijdlimiet moeten stellen. En als u er binnen 3 minuten niet bent, gaan we gewoon beginnen. Dus u hebt nog 3 minuten om hier te komen. Daarna gaan we echt beginnen.
Ja, ik heb nog 1 minuut. Ja jongens, kom maar, we gaan beginnen. Ja, jammer dat we er maar 2 terugzien. Op kop zit die oorloper nummer 10, Fardo van Marine Staten. Johannes 484 maal Tjebbe 500. Fokkereigenaar Marines MD's uit Sint Maarten, Noord-Holland. En op de tweede plaats loopt nu nummer 13, Dirk van de Arendsburgt. Jeppe 537 maal Bente 412. Fokkereigenaar R. de Koning uit Beemster. Ja, en dan komt nu nummer 13. Nummer 13, Dirk van de Arendsburgt. Jeppe 537 maal Bente 412. Fokkereigenaar R. de Koning uit Beemster. En kom maar weer binnen. Ja, komen ze weer binnen, nummers 10 en 13. En dan geef de microfoon aan Corrie. Ja, dankjewel. Het kampioenschap van de hengstveulens. We hebben vanochtend 17 veulens gekeurd, waarvan er 5 een eerste premie hebben verdiend. Hiervan zijn er deze 2 veulens terug voor de kampioenskeuring. 2 goede veulens met hele makkelijke bewegingen, ook soepele bewegingen.
correct gebouwd. We hebben gemeend om als kampioen van de hengstveulens aan te wijzen veulen nummer 10. Eigenaren gefeliciteerd en bedankt voor de presentatie van de hengstveulens. Jury bedankt. Was toch altijd is het even kiezen welke pakken we wel pakken, welke we niet. Maar dit is toch een mooi compleet veulen. Nummer 10. Fardo van Marine Staten. Johannes 484 maal Tjebbe 500. Fokker-eigenaar Marines MD's uit Sint Maarten, Noord-Holland. Ja, en dan is dit voor de hengstveulens ook het laatste optreden, want die komen niet terug in de kampioenskeuring. Ja, meneer is van harte gefeliciteerd met dit prachtige hengstveulen. Fardo van Marine Staten, de Johannes Keertjebbe. En deze keer vergeten we de foto's niet. Ja, en een ereronde. Ja, geef hem nog even een applaus mee. Ons kampioen Hengstveulen. Zo, en hebben de heren een kans gehad. Gaan we verder met de merrieveulens. Nummer 27, 29, 31, 32, 38 en 42. Eentje niet? Nee, die is geen lid. Oh ja. 24, nee. Nee, Dan gaan we naar 27 en 29. 31.
En we verwachten in de baan de nummers 27, 29, 31, 32, 38 en 42. Dus er moeten er nog 2 komen. Is ook onderweg, Koning. Ja, ze hebben de koffie op. We kunnen gaan beginnen. Komt u deze kant op naar 27. Sorry, ik was 1 nummertje vergeten, nummer 24. Staat in het boekje iets anders, maar deze man is al jaren lid van deze volkvereniging. Dus natuurlijk mag hij mee. En dan begint hij ook nog op kop, nummer 24. Dan krijgen we 27, 29, 31, 32, 38 en 42. Ja, dan hebben we de hele groep compleet. Groen dan. Op kop ziet u lopen 24, Donna van Sal de Zee van Zoeven, Hilbrand Keer Omer, Fokker-eigenaar S. de Boer Warder, L. de Boer Middelie. Gevolgd door nummer 27, Floren van de Zomerdijk, Martinez Maal Johannes van Smit uit Wochnum. Dan krijgen we 29, Dieke K. Niek Maal Epke, Fokker-eigenaar Koppers uit Spierdijk. 31, Eefke M. van de Beemsterklei, Murk gemeente, Fokker-eigenaar M. Francis Bakker, Noord-Beemster.
32, Daantje van Annehoeven. Jeppe keer Norbert. Eigenaar J.A.M. de Wit uit Heemskerk. 38. 38 EU, even de boeken bij. Dame Udegrachten, Hilbrand keer Ouwert. Schothuis uit Soest. En nummer 42. Femke van Aarensburgt. Mans keer Nane. Eigenaar de Koning uit Beemster. Ja, kom maar binnen, nummer 24. Ze kunnen maar één keer vallen. Ja. Nummer 24. Donna van Stal de Zeevangshoeve. Hilbrand 525, Omer 493. Fokker-eigenaar De Boer en De Boer. Dankjewel. Dan graag nummer 27. Nummer 27, Floorde van de Zomerdijk. Martinez 539, maal Johannes 484. Fokker-eigenaar Smit uit Bochum. Dankjewel. Gaan we over naar nummer 29. Dieke K. Niek 538 maal Epke 474 van Koppers uit Spierdijk. Dankjewel. Dan krijgen we nummer 31. Eefke M. van de Beesterklei. Murk 540 maal Mijnte 490. Fokker-eigenaar MC Francis Bakker, Noord-Beemster. Dankjewel. Krijgen we nu nummer 32. Daantje van de Annehoeve. Jeppe 537 maal Norbert 444. Fokker-eigenaar J.A.M. de Wit uit Heemskerk.
Ja, dankjewel. Nummer 38. Nummer 38, Dame Udegrachten. Hilbrand 525, maal Ouwert 514. Fokkereigenaar Schothorst uit Soest. Dan hebben we nog eentje voor u. Nummer 42, Femke van Arendsburgt. Mans 543 maal Nane 492. Fokkereigenaar R. de Koning Beemster. Ja, en dan mogen ze allemaal weer binnenkomen. Doe hem even kalm aan, want er is nog één aan de andere kant van de baan. Ik zag ze echt naar de stal rennen met zijn paard. Een hele mooie groep merrieveulens. De jury is er wel uit en die gaat ons vertellen welke we straks terug gaan zien, ook in het jeugdkampioenschap. Maar eerst wie deze rubriek gaat winnen. Ja, dankjewel. Vanmorgen al met heel veel plezier de merrieveulens mogen keuren. Samen met mijn collega's Willem Sollema en Hendrik van der Meulen. En vanmiddag met mijn collega's Corrie Terpstra en Frans Smits. Het kampioenschap van de merrieveulens. Echt een mooi groot aantal eerste premie merrieveulens. Die zich hier ook weer goed hebben gepresteerd. Maar er is er één die er voor ons uitsprong. En we hebben hem al eerder gezien. Nummer 38, Proficiat.
Ja, en je ziet ook bij deze jonge dametjes gaat het wennen. De ene rubriek winnen, dan de volgende ook maar gelijk. Nummer 38. Dame Udegrachten. Hilbrand 525 keer Ouwert 514. En de heer Schothorst is al onderweg. Van harte gefeliciteerd met dit enorm mooie veulen. Ja, en voor de overige merrieveulens natuurlijk ook hele mooie veulens. Maar voor jullie zit de dag erop. Ik weet niet of dat nou een enter of een twenter is. Nummer 52. We moeten toch wel op de foto? Ja, zeker. Nou ja, maar als de ander niet wil... En dan willen we het Twenter nummer 52 vragen om gereed te gaan staan. Imke Utegrachten. Ook van Schotland. Ja, we staan op een foto en Jasper, je moet er hard voor werken vandaag, maar je doet het graag. Ja, en deze zien we zo meteen weer terug voor het jeugdkampioenschap. Ja, en dan krijgen we nu het Twentermerrie. Die is de eerste geworden in zijn rubriek. Hij mag gelijk hierheen komen en opstellen. En dat is nummer 52, Imke Udegrachten. Gosse 526, maal Marcus 491. Fokkereigenaar. En de heer Schothorst, komt u maar weer deze kant op. De heer Schothorst uit Soest.
Ja, en dan toch nu maar de eerste ronde. Nummer 52, Imke Udegrachten van de heer Schothorst uit Soest. Ja, en nu gaan we het heel spannend maken, hoorde ik hier net. De familie Schothorst is heel blij met deze twee verrichtingen, maar ze zijn toch nog meer benieuwd welke van deze twee nu de jeugdkampioen gaat worden. Ik zou zeggen, kom maar binnen, het veulen voorop. Weet je nog dat we naar Imke zaten te kijken tijdens de Nee, ik doe niks. Ik geef een handje namens de vereniging. Jullie gingen de prijs. Ik wil er niet mee bemoeien. Ja, dan lopen ze dan. Het veulen Dame Udegrachten. Met de stalgenoot nummer 52, Imke Udegrachten. Nummer 38, Dame Udegrachten, de Hulbrand keer Ouwert. En de nummer 52, Imke Udegrachten, de Gosse keer Marcus. Ja, en dan gaan we nog even een rondje draven. Veulen maar los. Ja, en geef ze maar een applaus mee. Zullen dat blijft maar draven. Ja, dankjewel. En dan gaat de nummer 52, Imke Udegrachten, Gosse 526, maal Marcus 491. Nou, kom maar weer binnen.
Ja, en de jury is er nog niet uit hoor. Een uitzonderlijk luxe veulen, wat maar blijft draven, geen verkeerde pas maakt. En de Twenter deed er nou niet voor onder natuurlijk, maar ze zijn eruit. Ik geef het woord aan Corrie. Het jeugdkampioenschap van deze fokdag. Een merrieveulen en een Twenter die echt heel erg aan elkaar gewaagd zijn. Heel veel kwaliteit ook hebben. Beide een draf met veel kracht en veel balans. Ook beide een opwaartse draf. In het kampioenschap heeft op dit moment de stap de doorslag gegeven. Ik ga het u verklappen. Het veulen nummer 38 is kampioen. En nummer 52 reservekampioen. Ja. En ik hoorde zo net hier bij de familie Schothorst dat het wel heel spannend werd. Maar ik wil toch even horen van, welk had je nou zelf gekozen? Eigenlijk het veulen toch omdat hij blijft draven en super luxe. De stap, oké, ja. Ja, je kunt ook niet alles hebben, maar het zijn twee prachtige beesten. Het veulen inderdaad miste geen stap of geen draf. En het Twente, ja, heel mooi, maar kwalitatief volgens de jury net iets minder. Maar in ieder geval van harte gefeliciteerd met deze twee prachtige beesten. En het veulen zien we straks weer terug in het algemeen kampioenschap. Ja, en dan heb je natuurlijk als jeugdkampioen, dan mag je nog een keer komen. Dat wordt dan zijn vierde optreden. Maar geeft u een applaus mee, nummer 38. Dame u de grachten.
Ja, en kwaliteit blijft het doen en deze blijft het inderdaad doen. Zo'n mooie lichtvoetige draf. Ja, en dankjewel. Dit is wel genoeg, want ze moet straks nog een keer. Oh, dit gaat bij elkaar natuurlijk. Kampioen 3-jarig en reservekampioen 3-jarig. Ja, klopt. En de fokkerijstimuleringsprijs die komt daar ook bij, want dat is ook een 3-jarige. En dat is die van Sean. Had jij dat al gehoord? Nee. Kampioenschap 3-jarigen. 2 merries terug. Nummer 65, Trace H. Johannes 484, maar Jesse 435. Fokker H. Hoekstra Santoma uit Meppel. Eigenaar J. Kistenmaker de Goede uit Warder. En nummer 78. Tiara van de Groene Steeg. Tiede 501, maal Wikke 404. Fokker Bulthuis Tevelen uit Wamel. Eigenaar Stoeterij Galopper Berkel en Roderijs.
En dan hebben we nu nummer 78, Tiara van de Groene Steeg. Een Tiede 501 maal Wikke 404. Fokker Bulthuis van Tevelen uit Wamel. Eigenaar Stoeterij Galopper Berkel Roderijs. En dit kampioenschap driejarige wordt gesponsord door Vos Brouwer Vlechtbeschermer. Dankjewel. En kom maar weer binnen. Nummer 65, Trace H. En nummer 87, of nummer 78, Tiara van de Groene Steeg. Dan geeft het woord aan de juryvoorzitter. Ja, de driejarige kampioenschap. We hebben er 2 paarden in de baan. Nummer 65, een goed rastype ook. Een bouw, heel modern, lang gelijnd. Wat we graag zien. Goed beenwerk. Vloeiende stap eronderin. En hele goede draf. Mooi opwaarts. Veel balans erin. 78 ook een rassig paard. Heel rassig. Correct gebouwd. Goed beenwerk. Heel makkelijk stappend. Mooi los door het lijf. En ook sterke draf. Het meest complete wordt vandaag de kampioen. En dat is voor ons nummer 65. Gefeliciteerd. Ook gefeliciteerd aan nummer 78. Mooie reservekampioen. Ja, kampioen driejarige nummer 65, Trace H. Johannes 484, keer Jesse 435. Fokker H. Hoekstra Santema uit Meppel. Eigenaar J. Kistemaarten de Goede uit Warder. Van harte gefeliciteerd. En de reservekampioen ook een hele mooie merrie. Nummer 78, Tiara van de Groene Steeg. Tiede 501 maal Wikke 404. Fokker Bulthuis van Tevelen uit Wamel. Eigenaar Stoeterij Galopper, Berkel en Roderijs. Galloper. En nummer 65 zien we uiteraard straks weer terug in de algemeen kampioenskeuring.
Dankjewel, je mag straks nog een keer. Ja, dan hebben we er nog één te gaan. 4 jaar en oudere merries. En daar zien we terug de nummers 82, 83 en 85. Wanneer doen we die fokkerijstimulering? Die is nog niet, hè? Dat mag mij nu ook wel. Maar We gaan toch... we doen eerst deze en dan die fokkerijst. Eerst voor vakantie... 4 jaar en oudere merries. 82, 83 en 85. Kijk, ik heb weer niet goed geluisterd. We gaan eerst iets anders doen. We gaan over naar het fokkerijstimuleringsplan. En daarvoor nodigen we uit de nummer 72. Nummer 72, vorstin van Lapinenburg. En van Lapinenburg, daar hoort ook de familie Boot bij. Ik zou zeggen, kom ook in de baan. Ja. Deze merrie heeft zich vanmorgen ook al enorm goed gepresteerd. Net niet een eerste premie, wel de best geclasseerde 3-jarige, waar het paard nog in eigendom en gefokt is door iemand van de fokvereniging. Dit paard laten we alleen op stand even zien. Daarna gaat hij terug naar de stal. Heeft een klein ongemakje, maar daarom heeft hij niet minder gepresteerd. Ik zou zeggen, dames, hier hoort ook een lintje bij. Oh jee, een lintje, een deken, bloemen, een bordje. Jeetje, Mina. Is wat? Zal ik aan jullie de deken geven? Allemaal even een applaus.
En dan gaan we inderdaad geen ereronde doen met deze merrie. Dat kan hij even niet aan meer. Maar een prachtige merrie. En geef nog één keer een applaus mee voor het Fokkerij Stimuleringsplan. Ja, gaan we verder met het kampioenschap 4 jaar en oudere merries. Nummer 82, 83 en 85. Komt u maar deze kant op. De procedure is, je komt de stap binnen en je gaat hier even naar de jury. Oh nee, we gaan eerst alle drie even een rondje stappen. Daarna kom je individueel binnen, stelt je op bij de jury. En daarna een rondje in draf. Ja, de nummer 82, 83 en 85. En deze rubriek wordt gesponsord door Creative Spirits. Nummer 82, Jils van Stal de Berkmeer. Nane 492, maar Ilke 382. Fokkereigenaar Stal Berkmeer uit Opdam. Nummer 83, Romy Udegrachten. Mathies 504, Dries 421. Fokkereigenaar MH Schothorst uit Zoest. En nummer 85, Weeltje van de Annehoeve, Tonjes 459, Malonne 376, Fokker JAM de Wit Heemskerk, eigenaar KD de Vrij Heemskerk. Nummer 82. Jils van Stal de Berkmeer. Nane 492, maar Ilke 382. Fokkereigenaar Stal Berkmeer op Dam.
Dankjewel. Dan mag ik nooit meer komen. Nee, heerlijk. Nummer 83. Romy Udegrachten. Mathies 504. Maldries 421. Fokker-eigenaar de heer Schothorst uit Soest. En dan gaan we over naar nummer 85. Waaltje van de Annehoeve. Tonjes 459 maal Onne 376. Fokker J.A.M. de Wit Heemskerk. Eigenaar K.D. de Vrij uit Heemskerk. Waaltje van de Annehoeve. Tonjes keer Onne. Ja, dankjewel. En dan komen we nu weer binnen.
Ja, het 4 jaar een oudere kampioenschap. 3 paarden in de baan. Het zijn al wat oudere paarden. Alle 3 stappen heel goed. Mooi makkelijk door het lichaam. Goede tact en ruimte erin. Dat is wat we graag zien. Maar er zijn dan toch wel verschillen. Ik denk qua ras zijn ze ook elkaar een beetje elkaar waard. En de bouw, de ene is iets moderner, de andere is dan een fractie klassieker. Ja, het is ook eigenlijk de draf die toch een beetje de doorslag gegeven heeft voor ons vandaag voor het kampioenschap. Ik zal eerst de reservekampioen bekendmaken. Dat is een paard dat goed in het rastype staat, een mooie voorhand. Er heeft ook krek gebouwd, makkelijk stappend en voldoende dravend. Dus reservekampioen is nummer 82. Gefeliciteerd. En de kampioen is een paard dat heel makkelijk draaft, mooi ruim, mooi op de achterbeen, makkelijk schakeling. Nummer 83. Gefeliciteerd. Ook bedankt voor nummer 85 voor de presentatie. Ja, de kampioen 4 jaar en oudere merries. Nummer 83, Romy Udegrachten. Ik vraag me af waar die man al die bloemen gaat houden straks. Romy Udegrachten, Mathies 504 x Dries 421. Eigenaar Schothorst uit Soest. En de reservekampioen nummer 82. Jils van Stal de Bergmeer. Nane 492 x Ilke 382. Fokker-eigenaar Stal Bergmeer op Dam. Eigenaar gefeliciteerd. En we zien de kampioen zometeen terug voor het algeheel kampioenschap. En dan willen wij graag alle juryleden van vandaag in de baan hebben.
Ja, want geen fokdag zonder juryleden en inspecteurs natuurlijk. Dus ja, wij zijn heel blij en dankbaar dat jullie hier weer met goede zin ons paarden gekeurd hebben. En daarvoor willen wij kort bij jullie stilstaan voor jullie aanwezigheid en jullie daarvoor bedanken. Met een kleine attentie namens de Fokvereniging. En een applausje voor ons jurykorps. En traditiegetrouw een lekker zeepje voor onder de douche. En een ereronde op de rechterhand. Nee hoor. Dank jullie wel voor jullie steun. Dan gaan we over naar het algeheel kampioenschap. Ja, en dan vind ik dat die juryleden er wel heel gemakkelijk vanaf laat komen. Die eerdere ronde had best gekund. Ze zijn allemaal in heel goede conditie. Maar we gaan het niet doen. We gaan over naar het algemeen kampioenschap. En daarvoor krijgen we terug het veulen nummer 38, Dame Udegrachten. De driejarige nummer 78, Trace H. Nee, dat is nummer 65, Trace H. En nummer 83, de 4 jaar en oudere Romy van der Grachten. En terwijl zij daar rondlopen, wil ik graag van u allen een heel hartelijk applaus voor alle vrijwilligers en bestuursleden van deze Fokvereniging. Ze hebben het weer enorm voor elkaar. Hartelijk dank. Zou toch wat zijn, hè? Veulen als fokdagkampioen. En dan hebben we natuurlijk nog een heel speciaal team wat hier de hele dag overal geholpen heeft. De allemedewerkers van Stal de Mersken uit Sigenswoude. Hartelijk dank voor alle werk wat jullie hier hebben gedaan. Ja, en dan gaan we ook nog een rondje in draf. Dankjewel. En als het goed is krijgen we nu nummer 65, Trace H. Nummer 65, Trace H. Johannes 484, maar Jesse 435. Eigenaar Kistenmaker de Goed uit Warder.
En dan de laatste. Nummer 83. Romy Udegrachten. Mathies 504 maal Dries 421. Fokker-eigenaar, de heer Schothorst uit Soest. Ja, en laat ze maar weer binnenkomen. En daar komen ze nog één keer aan u voorbij. Het Merrieveulen, dame Udegrachten. De 3-jarige, nummer 65, Trace H. En de 4 jaar en oudere merrie, nummer 83, Romy Udegrachten. En ik ga aan de jury vragen wie zij kampioen willen maken op deze fokdag. Ja, dankjewel. Nou, 3 paarden, 3 kampioenen hier in de baan. Ze hebben de vorige presentaties heel goed gepresteerd, dus daarom lopen ze hier in het algemeen kampioenschap. Het zijn alle 3 heel rassige paarden, correct gebouwde dieren. Ook makkelijk stappend en vooral de draf, heel goed dravend. Dat is wat gelijk we willen zien, mooi op eigen benen, veel balans erin, mooi opwaarts. Het zijn dan hele kleine details die het verschil maken. Ik zal eerst de reservekampioen bekendmaken. Dat is onze jongste uit de groep. Hij blijft presteren, hij blijft makkelijk gaan, mooi opwaarts, mooi in eigen benen. Dat is ons veulen nummer 38. Gefeliciteerd. En dan de kampioen, dat is een heel compleet paard, mooi rassig, modern gebouwd. Goed stappend en heel goed dravend, mooi opwaarts, vanuit achteren. Ook ruim weg staat in het voorbeeld, nummer 65. Gefeliciteerd. Ook 83 bedankt voor de presentatie. Ja, jury ook namens mij hartelijk dank voor wat jullie hier hebben gedaan. En dan, dames en heren, hebben wij hier een primeur. Een primeur? Jazeker, we hebben een primeur. Want sinds kort hebben we een nieuwe voorzitter bij ons in de stamboek, de heer Wortel. En hij zal ook namens het stamboek het kampioensbord uitreiken. We zijn bijzonder verheugd dat we weer een bijna compleet bestuur hebben. En dat we de blik weer naar voren kunnen doen met deze nieuwe bestuursleden. Waarvan ook de heer John Boot een van de leden is. En we hopen dat we binnenkort weer een voltallig bestuur hebben. Zodat we met de blik vooruit nog lang kunnen genieten van onze Friese paarden. En daar komt hij weer aan, de heer Schothorst. Hoe groot is de auto om al die bloemen mee te nemen? Oh, ze zijn met 2 auto's. Komt helemaal goed. Kampioen 2025 van de Fokvereniging het Friese Paard Noord- en Zuid-Holland, nummer 65, Trace H. Johannes 484, maar Jesse 435. Fokker H. Hoekstra Santum uit Meppel.
Eigenaar J. Kistenmaker de Goede uit Warder. En de reservekampioen nummer 38. Het vuile dat de hele dag al imponeert. Dame Udegrachten, de Hilbrand keer Auwert, ook van de familie Schothorst uit Soest. En dan wil ik u vragen allemaal even te gaan staan voor het volkslied. En dan wil ik u nog danken voor uw aanwezigheid hier vandaag. Een hevende ereronde. Denk even om het publiek, jongens. Denk erom. Ja, laat hem maar meelopen.